man toch dat net meer leefde, hè? Veel Nee, heel ik blauw niet, om me dat hollen. is, Ja. En dat toch zei ik, dan gewoon beter kan. Maar de 83-jarige vrouwtje Prins is er nog. Op 11 augustus van dit jaar rekken zij met haar scootmobiel in het wetter langs het Boetefield tussen Vinwouden en Broeksterwoud. Haar rijders, Lars Rozema en Willy de Vries, waren tijdens te midden voor de reddingsactie in het Sint-Jezet op het gemeentehuis in Den Waard. En dat vonden we heel mooi, want om het zo voorbij gaan te laten, nee, dat moeten we niet. En Willy had al een keer even wijsvest, want ze wil graag mij praten, want die wil het ook wel kwijt. Maar deze Lars, we konden hem niet vinden. Maar na een lange ziektocht waart Lars Rozema uit de Westerheen, man je dags nog opspoort. En bij de huldiging zeggen vrouw Prins en Rozema noir voor het eerst zo'n de reddingsactie weer. Ja, precies. Hartstikke bedankt. Ja. Graag. Lars, wie de sterke man, werd Elsenien op 11 augustus omraasde. Het worden al met al best lang om vrouw Prins onder haar scootmobiel op het droegen te krijgen. Wie wat sompig natuurlijk, we konden er net gauw uitkomen. Die mevrouw en meneer zit bij helemaal vast in het water. En alleen nog kon ik haar er ook niet uit krijgen. Dus ik kon haar wel boven water houden inderdaad, maar die boer die er wennen, die had me op lijst nog geholpen. En Willy dan. En ja, toen ze op de zijkant leidden, toen begon ze eigenlijk pas weer te praten. Want toen die sleet wie het nog net, nee, hier werd net erom. En hoe dat dingen weet ik nog net. Ik had de scootmobiel in het water kantelen gekend. En nou, toen kon ik haar boven water krijgen. En toen was ze heel blauw. En ik heel bang van, goh, is ze er nog wel? Nou, uiteindelijk begon ze met ademhalen. Maar ik ga wel 3-4 keer aan haar rammel steeds van, je moet er biblio, je moet er biblio. Uiteindelijk werd vrouw Prins met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht en is ze intussen, naar omstandigheden, werd heel best bij de pinken. En nou misschien dus, ja, we misschien wel draaien doen, bijzonder dat je hier nog maar zien twaan. Nou ja, en verder in het leven genietje kennen. Ja, ik ben nu sorry nog. Ja. En de ben al eens blij. Ja, ja. Ja, we zijn zeer blij, zeer dankbaar voor Dat hij een het raar staat. afscheid werd. Ja. Nou?